Binnen al die opa's en oma's, papa's, mama's, ooms en tantes, iedereen is komen opdagen heen en hier om die stoelcreaties te zien. Geweldig!
En wij hopen dat je een geweldige landstoren tegemoet ook zeer goed. En we trappen af met deze geweldige schoenen richting optocht van de school. Zelf in creatie bedacht, zelf een stukje, en komt ze weer met het zingen. En dat is nu voor
Dankjewel voor het bijdragen.